32 skakers hielden zich gemeld op het schoolplak in Den Bosch. Daar houden de skaakclub Skaakwoude zijn eerlijkste Jan van der Veen skaaktoernooi. Het toernooi organiseren we 1 keer per jaar in principe. Maar de corona is het 1 of 2 keer net teruggegaan. Maar in principe organiseren we elk jaar. En dat is nog voor een jochtig keer het toernooi. En dat is meestal in januari of februari. Dat organiseren we dat toernooi. We spelen maar een rapid tempo nemen ze dat. De spelers hebben 25 minuten per tinktijd per partij. En ze krijgen elke set 10 seconden bij. Dus een partij die kan ongeveer een uur door. En we spelen 5 partijen jood, dus we hopen dat het tussendoor ieder weer even wordt en we hopen dat het weer al voorbij is. Wat is er nou zo mooi om skaken? Het is een gevecht. Het is een prachtig gevecht. Het is soms breed, want soms word ik gewoon wurgd. Dat was gewoon albakken. Maar het is een prachtig, schitterend speltje. Geweldig, ja. Als je zo nou jong die skaken zien nooit, leeftijd maakt het niks uit. Nee, dat klopt. Dat klopt, inderdaad. Dat maakt het niet uit, nee. Dat is voor iedereen. Alleen nog wel ouder worden, dan kan het werden dat je wat een beetje schatje in de kracht of zo. Dat het scherpste kansjes op het al binnen. Maar het is een prachtig speltje, vind ik. Niet er altijd van. Vroeger maar hebben we mesdusk en de tosken, want dan gingen we tot het uiterste. Maar nu ben je wat milder en we weer orde, vrede op aarde. We zijn weer door de meter. En we kennen gewoon de zaak woord, hè. Wat maakt dit speltje zo mooi? Dit speltje maakt het zo mooi. We worden ouder en het is een soort hersengymnastiek. Ik bedoel, we blowen in de holle linig.